Nou, waar zijn we? Where are we? Oké. Okay, which size? Welke maat hebben jullie? 37. Oké. Je doet niet mee, Jane? Helemaal goed. Mama, maar tekkelpassen waren hier. Kijk, 42. Want ik moet de hele tijd Ook hun? En dan doe je. Dan word je lui, hè? Ja. Number 1. Hij was wel goed gegooid. Ja, en? Niks? Niks. Oh, mag je nog een keertje, denk ik? 7 krijgen. Dat is nog een streep. Yes. Kijk welke maat dit is. Nou, nog een keertje dan. Ah, jammer. Rafael, jij bent aan de beurt. Eén, twee. Woep. Wow. Tweede poging. Nou. Woehoe. Oh nee, jammer. Nou, better for the gear. Nou, next. 1, 2. Oh. Wow. Oh nee. Nice. Rafael, wil je mij zo filmen? Oké. Ah, oké. Deze kant. Alright. Nou, daar gaat hij dan. Ja, nog een keertje. Nee, tweede volgende poging. Ja, ik denk het, ja. Ja, maakt niet uit. Wow. Ang lalaki na nila. Zo. Is gezellig, toch? Oké. Jij bent weer aan de beurt. Oeh, zonde. Moet je niet te zwaar pakken. Oh, met een effect. Jammer. Niks. Yes! Niet veel, maar
strike. Mag je nog een keertje? Dat heeft niet. Volgens mij mag... Nee, jawel. Mag ik cola zero? Ik had iced tea voor jou. Oh, een iced tea is goed, is goed. Dus iced tea is goed. Nou, wie is de volgende? Strike. Mag je nog een keertje of niet? Oh, 1 keer maar. Oké. Voor jou het links gaat, dat weet ik niet. Zo, wie staat aan de leiding op dit moment? Dat kan je zien. Oh. Nou, nog een keertje. Allemaal. Cheers. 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 Nou, next. Wow, nog eentje maar. Nou, proberen de ene nog te raken dan. Ah, jammer. Volgende keer. Nou, nu een keertje strike. Woehoe! Dat gaat wel goed. Ja. Wow! Nog eentje. Joehoe! Ja. Nee! Jammer, maakt niet uit. Volgende keer beter. Oh. Oh shit. Wow. Oh no. Wow, bijna strike. Nee, jammer. Opnieuw denk ik ga niet opnieuw draaien. Dat kan niet. Dat kan ik niet. Ja, kan die nou een penter? Ja. Dat kan je niet zo goed zien. Dan heb je nog maar 15 minuten. Ik had hem... Zaterdagavond hè? Best wel leuk toch? Verrassing. En nu nog naar Willys. Even eten. Zo. Je praat alsof je oude man bent. Je bent misselijk, je benen zijn zwak. Wat dan nog meer? Ja, ik heb sluit op mijn volgende gedaan en ik zat al iets van 2 uur op een Ja, ik heb in ieder geval voor jou en voor Jaylin en dingen. Zo'n voor jouw gezicht. Heb je het al gebruikt? volgens mij is het dan op.
Ik bedoel die crème. Ja, die crème, ja. Dat, Hij is niet vet hoor. ja, weet ik, maar wel, ik moet- denk Maakt niet. Is het niet betaald parkeren s'avonds hier? Nee? Dat weet ik niet, Wil. Ik weet ook niet. Ik ook niet. Dus Nou, let's go. Ako naman sa Ako na. Okay lang. Wil. Okay lang. Yan. Wala nang buhok. Diyos miyos. Inisa po nga ulit. Tanak, ja, ik kan ook alleen een friet. Allemaal, proost. Roos, wat Cheers. Nou, voor de geslaagde bowlingdag. Dankjewel man. Wij ook niet. Alleen jullie twee wel, hè? Alleen Angelo. Dat is raar, hè? Hij niet, dan niet. Ja, maar het hoeft niet, hè? Nee, Hij heeft toch maar, niet gehad. maar wat is dit? Ze wonen ook samen. Ja, ja. dat hoeft niet. Ja. Oh. What did you order? Lunchbox. Oh, lunchbox. Snackbox. En Angelo gaat straks die lam eten, hè? Helemaal opeten. Helemaal opeten. En dat is Mathilda. Eat it. Eat it. Jongens, goed. Oh jongens, eten. En misschien een mes ervoor. Zeker. Kijk. Ja, kijk. Beginnen jullie maar alvast hoor. Ja, ik ga eten. Want anders wordt het koud. Oké, wat heb je? Angelo is de laatste die geserveerd krijgt, want die lamskotelet moeten ze nog op een gegeven moment slachten. Moet eerst nog die lamp hangen buiten. Dus we gaan straks gewoon naar huis en komen ze zo ophalen. Zit hij in de auto en doet hij bäh. Moet je dan? Oh, hij is nog sneller ook. Goed dat je klein besteld hebt. Alles apart. Nou, ben je tevreden hoeveel het is? Snackbox. Ja, snackbox. Oh, kijk. Grabe naman, ang dami puta. Kun je dat opeten, denk je? Ja? De snackbox voor twee, hè? Voor jou en Jaylin, dacht ik. Nee. Sambal. Oh. Kijk eens, nou. Alsjeblieft smakelijk eten. Parang aso. Hier komt eraan, moment. Pagkain ng aso. Kaya nga. Naririnig niya sa dingen, sa vlog. Dat is de snackbox. Pagkain ng aso. Dog bowl. Dus maar ja. Nako, pag lumaki pa yung anak ni Wilfred, talagang bankrupt na tayo dyan. Wala na tayong matitinong pera. Die gaat ook meedoen. Ay, die kan ook wel. broodje shawarma. Dankjewel meneer. Thanks, dankjewel. Kijk, Smakelijk eten. dank je. Nou, eet smakelijk. De deuren. De snackbox. En lamskoteletje en hamburger. En ik ben bij een shawarma tent en ik ben de enige die shawarma eet. Kan ik het doen? Salade. Nee. Shawarma. Sayang is tegen de Filipijnse mensen die aan het kijken zijn in het Engels. Kumusta? Yan eh. Gusto mo palo? Palo sa puwet. Yo te amo. Jaylee kan alleen zo'n babin. Sige, palo! Sige. Ik weet je dik hè? No. So you had a good time? Fun? Oh, okay. Oh, ang lalaki na nila. Well, one is missing. But it's still a baby. It's at home. Weet je misschien wel aardig